Dit zijn gewoon de tips die ik altijd toepas bij iedere zelfpruinroutine, zodat ik ervoor zorg dat het gewoon het mooiste resultaat geeft. Helemaal en leuk dat je weer kijkt naar deze nieuwe video. Vandaag is het tijd voor een video vol met tips over zelfbruiner. Want de zonnige dagen komen er weer aan, of eigenlijk de zonnige dagen zijn er alweer. Ik heb al heel veel leuke korte jurkjes, korte broekjes en alles gedragen. En voor mij is dat ook wel het moment om weer te gaan beginnen met zelfbruiner. En de afgelopen paar jaren heb ik echt heel veel verschillende zelfbruiners geprobeerd. Maar de combinatie die ik je straks ga laten zien, die werkt voor mij gewoon echt het beste. En ik ga je ook gewoon een aantal handige tips meegeven, zodat je gewoon mooie zelfbruiner kan aanbrengen zonder vlekken, zodat het lang blijft zitten. Kortom, een hele volle video met heel veel handige tips. Mocht je hier nieuws op mijn kanaal, vergeet je dan zeker niet te abonneren op de rode button hier beneden. En laten we gewoon maar snel gaan beginnen met het zelfbruinen. De producten die ik in deze video laat zien zijn van het merk Simply Tint. En deze video is ook in samenwerking met Simply Tint. En daarvan heb ik dus twee verschillende producten. Ik heb hiervan de self-tanning mousse. En deze heb ik in de kleur dark. En die is ook nog verkrijgbaar in ultra dark. Maar ik ben van mezelf gewoon best wel bleek dat gewoon dark meer dan prima is. Deze gebruik ik voor mijn lichaam. Ik gebruik dit liever niet voor mijn gezicht, want dan is de kans op vlekken wel wat groter. Voor mijn gezicht gebruik ik namelijk liever deze. En hiermee krijg je geen vlekken in je gezicht. Dit zijn namelijk de self-tanning drops. En die meng ik dan weer met mijn dagcreme. En hoe ik dat precies doe, dat ga ik je zo vertellen. Voor mij is dit gewoon de perfecte zelfbruin combinatie vanwege heel veel verschillende redenen. Maar eigenlijk toch wel de belangrijkste reden vind ik de kleur. Ik vind de kleur heel erg mooi en natuurlijk. Je kan zelf bepalen hoe intens je de zelfbruiner wil hebben. Door bijvoorbeeld de mousse langer te laten intrekken of vaker de self-tanning drops aan te brengen. Dat kan je dus helemaal zelf bepalen. Maar ik vind de kleur gewoon heel erg mooi en natuurlijk en ook gewoon niet te oranje. En wat ik ook heel erg fijn vind aan deze producten is dat de geur niet gewoon heel erg intens is. Want als je vaker zelfbruiner hebt gebruikt, dan herken je vast wel dat sommige zelfbruiners gewoon een hele intense, bijzondere geur hebben. Echt een typische zelfbruin geur. Of bijvoorbeeld een geur die in één keer heel erg intens naar kokos ruikt. En dat vind ik gewoon heel fijn aan deze. Dat je gewoon niet zo'n hele intense geur hebt. Oké, goed. Dan is het natuurlijk tijd voor een aantal handige zelfbruin tips. Dit zijn gewoon de tips die ik altijd toepas bij iedere zelfbruinroutine, zodat ik ervoor zorg dat het gewoon het mooiste resultaat geeft. Dat het gewoon mooi egaal is. Dat het mooi één kleur is. En waar ik dan zelf mee begin is het scrubben van mijn huid. Dit doe ik vaak 1 of 2 dagen voordat ik echt ga zelfbruinen. Dan ga ik mijn huid gewoon heel erg goed scrubben. Alle dode huidcellen en zo weg. En ik vergelijk dit altijd een beetje. Het is misschien niet een hele goede vergelijking. Maar stel je voor, je wilt je tuinschuurtje, die wil je gaan verven. Dan moet je hem eerst goed schuren en dan ga je pas verven, want anders blijft de verf niet goed zitten. En zo zie ik het eigenlijk ook een beetje met mijn huid. Als ik namelijk niet mijn huid ga scrubben voordat ik ga zelfbruinen, blijft het ook veel minder goed zitten. Want als je dode huidcellen gewoon nog blijft zitten op je huid, zeg maar, dan vervaagt het veel sneller en gaat het er veel sneller vanaf. Dus nummer 1, scrubben is gewoon super belangrijk. En ook het hydrateren van je huid. Want als je een droge huid hebt, dan kan het er nog wel eens voor zorgen dat naarmate de tijd dat de gewone zelfbruiner wat vlekkeriger eruit komt zien. Dus goed je huid verzorgen is sowieso altijd belangrijk. Maar ook als je een mooie egale ten wil, is goed verzorgen gewoon echt super belangrijk. En op de dag zelf van het zelfbruiner breng ik ook nog wat body lotion aan op de plekken die bij mij vaak wat droger zijn. En dat zijn bijvoorbeeld mijn ellebogen of mijn knieën of mijn enkels. Gewoon de plekken die wat droger zijn, breng ik nog een klein beetje body lotion aan. En dan is het natuurlijk tijd voor het echte zelfbruinen. En daarvoor gebruik ik deze tanning mitt. Je kan namelijk niet echt een mousse zo aanbrengen met je schone handen. Ik zou wel echt aanraden om een handschoen daarvoor te gebruiken voor een mooi en egaal resultaat. En het is eigenlijk gewoon heel simpel. Je brengt wat van de mousse aan op de handschoen en je brengt het aan. Zelf breng ik best wel veel aan op de handschoenen. Best wel grote hoop met mousse. En daarmee bedek ik gelijk een heel erg groot oppervlakte van mijn lichaam. Ik merk namelijk zelf wel als ik gewoon heel veel op mijn handschoen aanbreng en het dan aanbreng op mijn lichaam, dat ik dan het mooiste en meest egale resultaat krijg. Want als ik iedere keer een klein pompje doe in een klein deel van mijn lichaam, dan merkte ik toch nog wel in het verleden dat ik soms nog wel eens wat vlekken kan krijgen.
Dus gewoon lekker een grote pomp op je tanning mid. En dan is het gewoon een kwestie van aanbrengen. Ik begin zelf altijd met mijn onderbenen, dan mijn bovenbenen. En als ik dan nog iets over heb op mijn handschoentje qua kleur, dan gebruik ik dat bijvoorbeeld voor mijn voeten. Want als ik gewoon een heel pompje voor mijn voeten gebruik, dan heb ik ook nog wel eens de kans op vlekken bij mijn voeten. Dus voor mijn voeten gebruik ik echt gewoon het restje wat op mijn handschoen zit. En hetzelfde geldt ook voor mijn handen. Maar ik heb in ieder geval dan mijn benen gedaan. Dan ga ik verder met mijn buik, mijn borsten, mijn rug. Mijn rug is soms nog wel wat lastig. Vaak vraag ik mijn vriend of mijn moeder of zo of ze willen helpen. En soms als ik gewoon een beetje lenig ben, dan lukt het mezelf ook wel. En dan ga ik gewoon verder met mijn armen. En uiteindelijk heb ik ook gewoon nog een klein restje over op mijn handschoen. En daarmee ga ik over mijn handen heen. En dan is het natuurlijk tijd om de zelfbrenner te laten intrekken. Hoe langer je de zelfbrenner laat zitten, hoe intenser de kleur. Maar na 8 uur stopt wel het zelfbruiningsproces. Dus het heeft geen zin om de zelfbruiner langer dan 8 uur te laten zitten. Zelf vind ik het gewoon het prettigst om het lekker overdag te doen. Want de zelfbruiner voelt gewoon heel erg lichtgewicht aan en niet heel erg plakkerig. Het enige plekje waar bij mij een heel klein beetje plakkerig voelt is aan de binnenkant van mijn ellebogen en de binnenkant van mijn knieën. Maar voor de rest voelt het gewoon alsof het je eigen huid is. Dus ik trek gewoon mijn eigen kleding aan, gewoon mijn rokje, mijn t-shirt. En ga gewoon de rest van mijn dag gewoon bezig met wat ik eigenlijk wil doen. En laat gewoon lekker de zelfbruiner intrekken. En na een aantal uur waarvan ik denk, ik vind het intens genoeg, dan spoel ik het gewoon weer af. Want dat is nog weer een ander voordeel aan deze zelfbruiner. Als je het aanbrengt, ziet het er gelijk gewoon egaal uit. En ziet het er niet modderig uit of wat dan ook. Dus het ziet er niet gek uit als je de hele dag rondloopt met zelfbruiner op je lichaam. En na het zelfbruinen van mijn lichaam is het natuurlijk ook tijd voor het zelfbruinen van mijn gezicht. En je kan natuurlijk zelf bepalen of je gewoon eerst je lichaam of eerst je gezicht zelfbruint. Dat maakt op zich niet heel erg veel uit. Maar het zelfbruinen van mijn gezicht doe ik wel wat vaker. Want de tan op mijn gezicht die blijft wat minder lang zitten. Die vervaagt wat sneller omdat ik daarmee wat intenser mijn huid reinig vanwege de make-up die ik draag. De zelfbruiner op mijn lichaam blijft ongeveer een week goed zitten. Is ook afhankelijk van hoe ik met mijn huid eigenlijk omga. Als ik van tevoren heel erg goed scrub en gedurende de hele week gewoon mijn huid goed insmeer met body lotion en ook mijn douche gewoon heel erg oplet, want dat is nog weer een extra tip. Ga met je handdoek niet te veel wrijven, maar ga ervoor zorgen dat je gewoon een beetje gaat deppen en ook niet te heet douchen. Want als je die beide dingen doet, dan blijf je ten ook minder lang zitten. Dus een beetje afhankelijk van hoe goed ik daarmee omga, des te langer blijft zitten. Dus vaak blijft het ook wel langer dan een week zitten. Maar de self-tanning drops voor mijn gezicht, die gebruik ik dus wat vaker. En deze self-tanning drops aanbrengen werkt ook eigenlijk heel erg simpel. Ik meng het gewoon met mijn eigen dagcreme. Het aanbrengen hiervan gaat heel simpel. Breng namelijk een beetje dagcreme aan in de handpalm van je hand. Breng er overheen een aantal self-tanning drops. Meng dit mengsel in je hand en breng het mengsel aan op je gezicht. Je kan het gewoon lekker uitsmeren zoals een normale dagcreme. En op deze manier heb je de minste kans op vlekken. En hierbij geldt, hoe meer druppels je aanbrengt, hoe intenser het resultaat. Dus je kan helemaal zelf bepalen hoe intens je de kleur wil hebben. Het product zelf heeft geen kleur. En je ziet pas resultaat na ongeveer 4 uur na het aanbrengen. Wat ik zelf het liefste doe, is gewoon iedere dag 1 of 2 druppeltjes mengen met mijn dagcreme. En dan aanbrengen en dan heb ik gewoon de hele tijd een mooie gebruinde tan. En het voordeel hiervan is dat het ook anti-aging ingrediënten bevat. En nog even een tip voor deze self-tanning drops. Was je handen heel erg goed nadat je het hebt aangebracht. Want je wil geen vlek op je handen, dus gewoon goed je handen wassen. En dan zorg je ervoor dat je geen vlekken hebt. En dan zie je hier nog een duidelijke before en after van het zelfbruinen. Je ziet echt een ontzettend verschil. Maar het is heel erg mooi en heel erg egaal. En ik ben er super tevreden over. De producten die ik in deze video liet zien zijn ook nog eens verkrijgbaar als een starter pack. Zo heb je gelijk alle drie de producten in één keer. En kan je ook nog eens wat geld besparen. En als je helemaal wat geld wilt besparen, kan je ook nog mijn kortingscode gebruiken. Met de code Danielle15 krijg je ook nog eens 15% extra korting. En wat mij betreft is dit echt de ideale combinatie als je een mooi zelfgebruind lichaam en een zelfgebruind gezicht wil hebben. En raad ik het echt iedereen aan en ben ik zelf echt ontzettend tevreden over de producten van Simply Tanned. Ik hoop in ieder geval dat jij dit een leuke video vond om te zien. Ik wil je voor nu bedanken voor het kijken en ik zie je graag de volgende keer weer. Doei!